Tage mit der Erbsen Schüler. Ob sonst mit ab hier so. I just wanna see where your love can take me. When I'm with you, no, the world won't break me. Ja, daar zijn we weer. Nieuwe dag. Mooie dag. Wel een dag vol met spierpijn. Ik heb gisteren mijn rug getraind en mijn biceps. En ik voel ze in mijn kniceps. Ik weet niet of die bestaan, maar ik voel ze wel. Wel weer fijn om lekker aan het sporten te zijn. En ik moet zeggen dat de Basic Fit hier op de hoek ziet er mooi uit. Alleen ze moeten wel wat doen aan de kluisjes, want die zijn allemaal kapot. En, of allemaal, zijn er veel kapot in ieder geval. Maar de faciliteiten zijn wel tof. Dan heb ik gisteren dus ook een logopedie gehad. Het is lekker droog. Yes! En ik ga nu naar logopedie. Voel jij een verschil tussen links en rechts? Met je tong mee. Zal ik het kettingje even afdoen? Nee, dat is oké. Zitten. Zit, je mag je benen deze kant op doen en dan gaan we op die toonhoogte verder. En ik ga beginnen. Ik heb dus ook een logopedie gehad bij Dunja. En gisteren had ik een goede dag. Vandaag heb ik een iets mindere dag. En dat is frustrerend, maar we blijven positief. Ik blijf vrolijk en het is nou eenmaal zo en hopelijk gaat het ooit nou over. En zo niet, dan jammer dan. ook heb ik vandaag boodschappen gedaan. En dit is het begin van een hele leuke challenge. Ik ben heel erg benieuwd. Ik ga namelijk proberen om 7 dagen lang. Het is vandaag woensdag. En volgende week is het ook woensdag en dan gaan we naar de Ardennen. Dat ga ik weer normaal doen. Maar ik ga proberen om een hele week lang broccoli te eten. Ha! Ik hou van broccoli. Broccoli houdt van mij. Dus dat is in ieder geval mooi meegenomen. Ik heb dus even wat gezonde boodschapjes gedaan. Waaronder allemaal broccoli. Die heb ik even op ijswater gezet. Want als je ze al kookt, nadat ze 10 minuten kwartier op ijswater hebben gelegen, dan blijven ze knolhard. Tenminste, als je ze niet een half uur kookt. En ze blijven lekker groen, dus daar hou ik wel van. En nogmaals, ik hou heel erg van broccoli, dus ik ga proberen alleen maar broccoli te eten. Ik ga ze koken, roosteren, ik ga een beetje soep maken. Ik breng ze wel op smaak met peper en zout en een beetje olijfolie. Nou, ik ga maar even kijken hoe mijn lichaam erop reageert. Dus bij wijze van een soort van experimentje, want ik ben nog steeds benieuwd of dat ik misschien niet ergens allergisch voor ben geworden. Dat ik daarom zo last heb van mijn stem. De kans is vrij klein. Maar je weet nooit. En sowieso ben ik benieuwd hoe gewoon mijn hele lichaam erop reageert. Als je dus een week lang alleen broccoli eet. Het zijn langzame koolhydraten. Het is gezond. Maar of het genoeg is, daar gaan we achter komen. Even kijken. Dus ik heb de broccoli gesneden. De stronkjes die ga ik bewaren. Want daar ga ik gewoon een soepje van maken. Die zijn namelijk wat hard en die moet je lang koken. Dus als ik gewoon straks al die stronkjes heb. Gooi ik ze allemaal in de pan en dan staafmixertje erop en dan krijgen we lekker soepje. Nou, kippie en zo is voor René. Sowieso havermout en yoghurt. En deze is ook wel een goeie. Havermoutmelk. Unsweetened. En hij is lekker. Is lekker, lekker zacht van smaak, een beetje zoet. En nootjes zijn natuurlijk ook altijd goed. Maar dit is dus voorlopig eventjes voor René. En voor mij... dit is de hele week. Hey papi. Ah, schattie. Ben je helemaal natties? Nou, één pakje tussenwerk. Maar de rest is wel nat. Ik ben morgen toch thuis. Dag 1 zit erop. Ik heb 2 broccoli's op. Ik vind het nou al geen goed idee.
snap ik. Ik heb buikpijn. Echt? Ja. Ik heb echt het gevoel alsof ik een hond klei op heb. Oh. Ik heb zo'n bal zo hierin heb zitten. Maar heb je alleen maar vanavond een broccoli op dan? Ik heb over de hele dag ja? twee broccoli op. Oh, over de hele dag. Ja. Oké. Okay. En ik heb geen hongergevoel. Dat vind ik wel bijzonder. Nou wel, ik begin nu een beetje honger te krijgen. Maar ik heb ook nog gesport en ik heb natuurlijk twee keer gefietst. Lekker nog een broccolietje. Nou, dan gaat het niet goed hoor. Nee, het gaat nu al, het gaat echt niet goed. Dus ik zit te twijfelen of ik wacht tot morgen om te kijken hoe ik me voel. Maar voel je je misselijk dan? Of? Nee, niet echt misselijk. Een beetje geconstipeerd, alsof ik 6 bananen op heb. Oh. Nou, misschien komt het er nog uit, poepie. Ja, het komt uiteindelijk zeker wel uit, maar... Ik weet het niet. Ik claim even uit. Ja, is goed. Zo, even lekker gewoon joggingspulletjes aan. Ja. Joggingsbroekje aan. Jij hebt een robot ontwikkeld, ja. Tessa. Is een nieuw robot. Die André Beuker zou gezien in het publiek. Nee. Dus zij dan helpen de eenzaamheid. Kijk, een doodje voor jou. Dit is Tessa. Kijk, een cadeautje voor mij. Ik heb vandaag een cadeautje voor jou gekocht. Voor mij? Ja. Nou. Oké. En dan heb ik wat je ziet bij de kutjes als. Het is ook met de die op zijn schulen. Het zit heel lekker. Hebben we onze kerststok al, poepie? Dankjewel. Voel of ze goed zitten. Lekker, swimming. Nice. Kreppelbeet. Ja, ik wil wel zo'n trui ook. Ja, die had ik van niet. Vooral vroeger echt super lelijk, maar ik vind ze nou echt wel leuk. Nee, is leuk. Ik weet ook niet waarom. Ja. Ik denk dat ik wel ga eten. Ja, ga je nou zwichten? Nou ja, zwichten, het voelt gewoon niet goed. Ik heb heel veel water op, expres. Maar als je nu wat anders gaat eten, dan gaat het echt niet voor helpen. Dat je helemaal gestopt zit. Tuurlijk wel, het mengt toch? Ja, tuurlijk, het mengt toch, schatje? Dat weet ik niet. Dat blijft gewoon bullshit. Nee, tuurlijk. Als je iets gaat eten, dan mengt dat toch, schat. Dat komt toch in je buik, man. Dat komt toch in de darmen. Nou ja, als je er wel eens gaat van doet. Ik kijk het even aan. Morgen meer over mijn broccoli experience. Of ik al dan wel of niet volgehouden. Denk je niet in de volgende vlog? Ja, dat bedoel ik. Morgen. Volgende vlog. Kom niet uit. Maar nee, ik hoop dat je het leuk vond. Doe even een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren, belletje te drukken. En dan zien we jou gezellig bij de volgende vlog. Tot ciao, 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 de volgende. Ciao, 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 ci